Jood worden de laatste tarierings voor het werk bij Brege de Lietse Piep dienen. De Brege wordt ompakt omdat er betonrot van is. Het verkeer kan de stad de komende 4 weken langs orenpaden breken. Als het tweede part van het werk aan de eind van het jaar klaar is, kan de stad weer jaren vooruit. Nou, voor de stad Dokkum betekent het dat het dus weer een stukje opknapt wordt. Weer een stukje historisch Dokkum wat weer een mooi aanzien krijgt. Maar we bezieken wel zoveel mogelijk rekening te houden met de evenementen die dit zomer weer in de stad binnen. Want die moeten net altijd volle last krijgen. Van september al tot en met december worden de Bregen en de kaden ompakt. Die drie je nou te verzakjen. De kade bij de Lietse Piep wordt toch balken oranje houden en de kwaliteit is net overal even goed. De kaders, dat varieert enorm, maar dat is net al jaar even geweldig. En hier kwam merken wat heel beeldbepalend is. Dat is dramatisch natuurlijk, dus dat er wat aan gebeuren, maar dat is wel heel duidelijk. De verzakjende kaden worden veroorzaken door het verkeer dat door de binnenstad komt. Met name de auto's en de vrachtwagens zorgen voor problemen. Nou, als die daardoor heen denderen, ja, dan verzakkert het heel snel. Daar is bijna geen goede oplossing voor. De binnenstad is nog wel gewoon te bereiken. Het verkeer wordt omlaat. Boppen dat kunnen auto's vergees op de parkeerplakken onder de van de stad staan. De ondernemers willen het zo aantrekkelijk maken voor hun klanten. Net zien steende de oorlijst die er is. Hoe vervelend, dat kunnen we pas achteraf zeggen. Want zoals de gemeente en de aannemers de oorlijst zo beperkt mogelijk houden. Ja, is het vervelend of is het een attractie? Wij zien het op het moment als attractie, bezienswaardigheid. En we pakken het positief met z'n allen op.